Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van der Rino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Op 13 november 2019 heeft het bestuurscollege een kadernota grondbeleid aangeboden aan de Eilandsraad. Onderdeel van het voorgestelde beleid is het verkoop van terreinen die de overheid in bezit heeft. We spreken met Clark Abraham. Ja, we hebben onlangs van het bestuurscollege een kadernota grondbeleid ontvangen. In het kadernota stelt het bestuurscollege dat zij de voornemen hebben om gronden die in het bezit zijn van de overheid te koop aan te gaan bieden. Het staat zelfs op het voorblad van het kadernota, staat letterlijk gewoon een foto land for sale. Dat brengt ons de zorgen naar boven. Waarom? Recentelijk is het kenbaar geworden dat een grote lap grond op het eiland in particuliere handen, private handen, te koop is gedaan. Waar een buitenlandse investeerder die heeft gekocht en of in ieder geval aandelen, rechten toe heeft gekocht. Wat wij merken is dat er heel veel in de samenleving onrust is ontstaan over deze ontwikkeling. Dat mensen die niet op Bonaire woonachtig zijn, die geen directe banden hebben met het eiland, die niet hieraan verbonden zijn, grote gedelen van het eiland kunnen opkopen. Nou, wat ons betreurt, dus dat is een private koop. Iemand had een eigendomsgrond, die heeft het verkocht aan een derde. Wat ons betreurt, dat in deze hele discussie dan het bestuurscollege komt met een voorstel om gronden die in het bezit zijn van de overheid, dus de bevolking, nu ook te koop te gaan stellen. Waarom is het ook apart? Waarom? In die hele discussie over de landgrond, 10% van het eiland die verkocht wordt, Bolivia in dit geval, die verkocht wordt aan private partijen, was er in die discussie naar boven gekomen, ja, maar het betreft private gronden, eigendomsgrond, die in de koloniale tijd, door de koloniale regering toen de tijd, Bonaire was in 7 kavels verdeeld, waarvan deze eentje was, en die is over de jaren heen, over de eeuwen heen, of 1,5 eeuw om en nabij nu, iets meer, doorverkocht en van handen gewisseld. En waarom betreurt het ons? Want je hebt iets dat historisch gedaan is, dat nu gevolgen heeft. Maar nu in plaats dat de overheid dus dat gaat remmen en proberen om gronden die in private handen zijn terug te winnen voor het algemeen belang, beginnen ze een beleid om die historische fout te herhalen. Want zij willen nu de gronden die wel in het overheidshanden zijn, wat pakweg 61% van de grondgebied van Bonaire is, willen zij ook nu weer te koop gaan aanbieden en aan de hoogste bieder meegeven. Dat vinden we een verkeerde ontwikkeling. Zeker met Bonaire, het is een klein eiland, het is een geïsoleerd eiland. Een van de schaarse goederen die we hebben is grond. Zeker als wij onze natuur willen proberen te beheren en daar ook te beschermen, is het een onwenselijke ontwikkeling om derhalve een beleid te gaan instellen, grondbeleid in te gaan stellen, waar wij als overheid, als samenleving, de gronden die wij hebben te koop gaan aanbieden. Het Democratische Partij is tegen deze ontwikkeling en is van oordeel dat het college niet het terrein die de middels overheid van Bonaire de bevolking toekomen, te koop moet stellen. Wij zijn eigenlijk van mening, van oordeel, dat het tegenovergestelde moeten doen. Wij moeten als overheid actief die gronden die dus nu in private handen zijn, die grote gronden, strategische gronden ook, bijvoorbeeld de Bolivia zelf of bijvoorbeeld de Fontein, om die juist terug te kopen. En zij het als natuurpark aan te merken, nationaal park aan te merken, of zij het voor andere mogelijkheden gebruikt. Bijvoorbeeld Fontein met zijn natuurlijke rijkdommen aan water en dergelijke. Dus de beleid die de overheid nu voorstelt is het tegenovergestelde van wat wij achter dat Bonaire eigenlijk nodig heeft in deze precaire situatie en moment. Jij had ook voorgesteld in de Eilandse Raadvergadering over het systeem om mensen die hier komen, die aan regels, laten we zeggen, regels zetten voor het kopen om hier te wonen op Bonaire. Je had die voorbeeld gebruikt van Oland. Hoe ging dit in het Eilandsraad? Ja, we hebben daar vragen over gesteld. Wat wij willen proberen is de debat te initiëren van hoe wij omgaan met bepaalde rechten wel of niet op Bonaire. Het is gebruikelijk, in Nederland zelf ook, dat je regels stelt aan mensen die in een bedreigde omgeving
aankomen. Bijvoorbeeld in de Waddeneilanden zijn de regels wat voor woning iemand die van buiten komt wel of niet mag kopen, anders zelfs mag huren. In een huisvestingsbeleid die zij daar hanteren. Maar het is niet alleen in Nederland zelf, hier heb je ook binnen bepaalde wetgeving dat er kaders aan worden gesteld. Maar bijvoorbeeld in Åland en ook in Palau, twee eilandengroepen, worden er regels gesteld waar je aan moet voldoen alvorens je bepaalde rechten zou kunnen verwerven op zo'n geïsoleerde samenleving, dat een eiland ook is. Dit om te voorkomen dat de mensen die wel verbonden zijn met het eiland, wel binding hebben, wel lange termijn op het eiland blijven, worden verdreven door oneerlijke concurrentie die van mogelijk de vasteland wordt ingevlogen. Om een voorbeeld te geven. Wij zitten hier op een eiland, je bent verbonden, je bent onderdeel van een samenleving, maar je hebt alleen maar toegang tot financiering hier lokaal. Want jij kan hier zijnde geen aanspraak maken op financiering in Europa. Dus je bent gebonden aan de tarieven die hier van toepassing zijn. Dan praten we over 4% tot en met 11% rente op een financiering. Terwijl iemand die niet hier gevestigd is, in Europa gevestigd is, toegang kan krijgen tot financiering van 1 à 2%. Dus die persoon heeft een koopkracht om bepaalde dingen hier te doen of te ontwikkelen, waar jij als hier lokale burger geen toegang tot hebt. En dat vinden wij niet correct, dat vinden wij geen positieve ontwikkeling. Derhalve vinden wij ook het debat nodig, en achten wij dat ook nodig, dat daarover over nagedacht kan worden. En ik noem ook een andere hele bijzondere situatie. Want wij praten over, onze voorstel gaat over right of domicile, recht op woonplaats. En wij hanteren daarbij, indien je recht op woonplaats hebt op het eiland, dan kan je in aanmerking komen om vastgoed te kopen, maar ook om te stemmen. Ziekenhuis Fundación Maria Daal staat voorbereid tegen het coronavirusverspreiding. Infectioloog Saskia Otaar vertelt meer. Buon tardi. Namens Fundación Maria Daal wil ik als infectioloog ook graag even aangeven dat we goed voorbereid zijn. Mochten er patiënten komen in het ziekenhuis. Onze afdeling, ons personeel is getraind en is geschoold om als er patiënten mogen zijn dat we die kunnen ontvangen en kunnen behandelen. We hebben de laatste dagen onze protocollen die in gang moeten gaan ook weer goed nagekeken en afgestemd samen met publieke gezondheid om alles ook te updaten en te stroomlijnen. We kunnen zelfs patiënten als ze komen ook opnemen in speciale isolatiekamer waar ook de luchtdruk geregeld wordt. We hebben een systeem in plaats ook voor hoe we materiaal van patiënten kunnen verzenden. Dus we hebben dat ook goed afgestemd met onze arts-microbioloog die we ook hebben op het eiland en met het laboratorium. En als een en ander in gang gezet is, dan zullen we dat ook samen met de publieke gezondheid verder met elkaar aanpakken. U wil graag weten hoeveel isolatiemogelijkheden er zijn in het ziekenhuis. Kijk, we hebben sowieso 2 goede plekken waar we de luchtdruk kunnen regelen en ventilatie kunnen doen. Dus in het geval dat er patiënten, kijk, de kans dat er een patiënt komt is natuurlijk klein, maar voor het geval dat er een patiënt komt is daar zeker een plek voor. We hebben ook een noodplan liggen, een protocol liggen voor stel dat er opeens veel meer patiënten zijn. Dan kunnen we een deel van de afdeling daarvoor gebruiken en inrichten als isolatiekamer, waar we druppelisolatie kunnen toepassen voor die patiënten. Zelfs ligt er ook nog een veel groter noodplan, waarvan we natuurlijk niet verwachten dat we dat gaan gebruiken. Maar er ligt ook een noodplan klaar dat we ook nog een hele vleugel zouden kunnen afsluiten. En dus op al die situaties, van klein tot groot, hebben we eigenlijk wel een plan klaar liggen om daarop in te springen. Ja. Maar hebben we ook genoeg personeel om te behandelen? Ja, we hebben genoeg personeel. In de zin van, als er natuurlijk een noodsituatie is, dan zullen mensen gebeld moeten worden. We hebben een team samengesteld, ook samen met de GGD. Ons personeel van verpleegkundigen tot het lab is ook, sowieso zijn ze al getraind hoor, om met gevaarlijke virussen om te gaan. Maar ook in dit geval zijn de trainingen nog extra aangescherpt. Ja. Het opstapelen van stenen langs de stranden is zeer schadelijk voor het natuur van Bonaire. Sena Cecilia vertelt meer. Oké, we hebben genoten dat het nu wel mensen zijn, vooral op de Donkey Beach en verschillende andere beaches, die de stenen opstapelen.
Voor ons is het is niet tegen de wet. Maar deze stenen zijn huisjes voor de gedierten die in de zand wonen. Dus als je de steen weghaalt van zijn plek, betekent dat een diertje geen huis meer heeft en dan een nieuwe huis moet gaan zoeken. En ook, het promoveert de erosie, want alle zand gaat makkelijker naar de zee. En als je het opstapelt, lijkt het als een grote vijand van een kleine gedierte. Dus ze leven helemaal in de stress doordat ze denken dat er continu de vijand daar staat. Dus voor ons is het niet recommendabel om dat te doen. Liever laat de stenen waar ze zitten, niks opstapelen bij de beach. Want het is gewoon wat ze niet gewend zijn en we willen de gedierte niet in stress brengen. De sea turtle die zet zijn eieren op het strand. Is dit niet makkelijker om voor de sea turtles een eieren te leggen als die strand geen steen erin heeft? Misschien wel, maar ze zijn het niet gewend. Ze zijn gewend dat er gewoon stenen daar zijn. Misschien ze zijn gewend om gewoon een plekje te zoeken waar er gewoon alleen zand is. Dus het is geen probleem als ze daar stenen zetten. De natuur zet het daar, dus we houden het daar gewoon. Zena Stinapa heeft ook recent een nummer voor na de normale werkuren, die kun je bellen. Kunt u hierover meer vertellen? Ja, we hebben recentelijk een nieuwe nummer, een mobiel nummer, 777-8444. Dat is voor als er iets is gebeurd in de marinepark na kantooruren. Dus onze kantooruren is van 8 tot 5 voor de rangers. Dus na 5 uur, als er iets is, ernstig, dus echt een grote, iemand die tegen de wet gaat, iets doet dat niet mag, dan kunt u ons bellen. Dit betekent niet dat de rangers meteen daar naartoe gaan, maar het is meer voor een assessment om te zien of het ernstig genoeg is om daar te gaan of dat we gewoon de politie moeten bellen. Als iemand toch iets erg in de marinepark zit, illegaal, kunnen ze dan ook direct de politie bellen, toch? Ja, het liefst direct de politie bellen, want meestal als het 's avonds is, misschien is het te erg voor onze rangers. Normaliter bellen we ook de politie voor steun, dus zeker na kantooruren iets illegaals in de waterpark, gewoon de politie bellen. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij je terug. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Gevangenisstraf tegen verdachte seksuele misbruik van minderjarigen, verhuur aan illegale Venezolanen is mensensmokkel. We spreken met de persvoorlichter van het OM, Roderick Gouverneur. Kunt u ons hierover vertellen? Ja, er waren gisteren 2 zaken die echt de aandacht hebben getrokken op Bonaire in het gerecht. Eentje was een zaak van een man van 35 jaar die seks had gehad met minderjarige meisjes. Er waren 3 meisjes. Hiervoor konden 2 van die meisjes het echt bewezen worden dat hij seks mee had gehad. Hij nam ze mee in zijn auto naar een afgelegen plek en had hier seks met ze voor een langdurige periode. Het betrof meisjes, de eerste was onder de 12 jaar en die andere was onder de 16, dus echt jonge meisjes. En hiervoor kreeg hij 48 maanden gevangenisstraf, waarvan 6 maanden voorwaardelijk. En tevens moest hij schadevergoeding betalen aan de meisjes. Hiervoor hebben ze zijn auto in beslag genomen? Ja, zijn auto is hiervoor ook in beslag genomen. En de opbrengst van de auto die gaat dan om mee te betalen aan de schadevergoeding aan de meisjes. De andere zaak die was het huren van een appartement met illegale. Ja, het betrof een man van 67 die een kamer verhuurde aan 2 Venezolaanse mannen. Hij deed dit met het doel om winst te maken, dus om geld op te verdienen. Dit is voor het Openbaar Ministerie is dit mensensmokkel. En de rechter die is ook hierin meegegaan, omdat als je aan illegale verhuurt, die komen hier om te werken en die nemen dan werk af van Bonaireanen die ook werk nodig hebben. En ze werken meestal onder de prijs. Dat brengt met zich mee dat als je als Bonaireaan voor werk in aanmerking moet komen, dat je hiervoor ook onder de prijs moet gaan werken. Dus daarom vond de rechter het een ernstige zaak. Maar gezien de leeftijd van de man heeft hij een geheel voorwaardelijke gevangenisstraf gekregen van 4 maanden.
en met een proeftijd van 3 jaar. Dus mensen moeten goed oppassen tijdens het huren van kamers en zo. Ja, als je een kamer huurt, dan moet je wel zorgen dat de personen die dat verhuren, dat ze legaal op het eiland zijn. Het gaat niet alleen maar om Venezolanen, maar iedereen die hier, alle buitenlanders die hier zijn, die hebben een brief van het immigratiedienst en die moeten aantonen dat ze hier legaal zijn. Of voor het verblijf of met een werkvergunning. Politie kreeg in middaguren een melding wat bleek een auto-ongeluk te zijn op de Calle Grande. Voor Xerox en Parque Tului. Dit wegens onduidelijkheid van vooraangeven. NOS TV heeft het volgende. Afgelopen week bood NOS TV een rondleiding aan Colegio Cristobal Waardendoor-leerlingen van 4 tot 6 jaar oud. NOS TV heeft het volgende reportage. Mica escucha tu noticia, Mundo Miquesa. Nada cotidiana na radio, televisión, da música. Lo que me atende era devorar, malese, una boneiro, mosquita y zumbaca, vai cune. Una boneiro, mosquita y zumbaca, vai cune.
Het platform Internationaal Verdrag voor de Rechten van Kind op Curaçao waarschuwt voor een gevaarlijke online challenge die rondgaat onder de jeugd in groep 8 en op de middelbare school. De uitdaging is om 1 kind omhoog te laten springen en vervolgens laten 2 andere kinderen die ernaast staan de jongen tackelen voordat de grond geraakt wordt. De springende persoon kan zo op zijn rug belanden, waardoor het kind botbreuken kan oplopen en het kan blindheid veroorzaken. Ouders en leerkrachten worden gevraagd om met de kinderen te praten over deze challenge en de mogelijke gevolgen om te voorkomen dat er ongelukken ontstaan. One, two, three. Hey, I'm not touching Shareli Emanuelson is een van de 5 genomineerden voor de Volkskrant Beeldende Kunstprijs. Ze is daarvoor speciaal van Curaçao naar Nederland gekomen om haar werk in het Stedelijke Museum Schiedam te delen met dit deel van het Nederlandse Koninkrijk, Caribisch Netwerk. Mijn naam is Shareli Emanuelson en ik ben genomineerd voor de Volkskrant Beeldende Kunstprijs. Ik zou het kunnen samenvatten dat in mijn país in eerste instantie een tour is waar je het eiland Aruba leert kennen vanuit een one happy narrative, maar waardoor je uiteindelijk merkt dat we onze realiteit op de eilanden heel veel facetten heeft waardoor het soms moeilijk maakt, maar ook juist bijzonder. Ik ben heel erg bezig met de Caribische realiteit, bijvoorbeeld drugsverslaafden, alcoholisme, obesity. Al dat zit in het werk, waardoor je die realiteit waarmee te maken heeft, waardoor vooral door de koloniale verleden ook een impact hebben gehad in het opvoeden van kinderen, moeders, oma's, opa's. De installatie bestaat uit 5 zwevende tafels waar een video geprojecteerd wordt. Dus het is een donkere ruimte waardoor echt het licht en het doorschijnen van de projector door het tafelkleed heen je een dubbele projectie te zien zal krijgen. Er zijn 5 verhalen en als je lang genoeg blijft in de ruimte zal je merken dat je op een gegeven moment een soort van intermezzo hebt van andere verhalen die vaak onderdeel zijn van de hidden stories bijvoorbeeld, die je als toerist niet zo snel te weten zal komen, maar dat wel een indruk geeft van wat de andere realiteit is voor de mensen die bijvoorbeeld op het eiland wonen. Caribisch hulpverleners en organisaties in Nederland zijn bezorgd over de toename van niet geregistreerde mensen van de eilanden. Deze zogenaamde bankslapers zijn feitelijk dakloos, maar niet zichtbaar in de reguliere daklozenopvang. Caribisch Netwerk. De situatie was echt moeilijk. Bij mensen blijven hangen, weet je, is echt moeilijk. Ik word regelmatig, bijna dagelijks gebeld. En er zijn mensen echt in de 80. Bankslapers letterlijk die op een matras op de grond liggen omdat ze hebben geen adres. Logeren bij iemand, gewoon kennis. Het aantal weet ik niet, maar het zijn aardig wat, aanzienlijk wat. Waar we waren in Curaçao. Het is niet zo als mensen denken. Het is heel veranderd. Maar aangezien mijn leeftijd heb ik dus besloten om hier te komen. Want de voorzieningen hier voor iemand die oud is of op een hoge leeftijd zit, de voorzieningen beter zijn. Inschrijven. Het is niet dat als vroeger, zo'n 30 jaar geleden, dat je vrienden hebt. Nodig je uit, kom bij mij. Dat is er niet meer. De wetten zijn veranderd. Dus je kan je in een ogenblik op een probleem komen te zitten dat je geen plaats hebt en je zit op straat. Ik ben laatst 10 jaar teruggekomen. En waarom bent u teruggekomen naar Nederland? Ja, hoe kan je zeggen, ik heb hersenbloeding gekregen. Mijn familie was mij een beetje twijfel. Weet je, maar ik dacht, zij gaat mij helpen met die dingen en mijn eigen plek. Maar ik heb bij haar ingeschreven. Daarna, ik ben bijna 20 maanden bij haar gebleven.
Maar daarna het probleem, ik ben eruit gegooid. Daarna ben ik bij een kennis bij Antilliaans gebleven, 5 dagen bij hem. Het is echt moeilijk, je moet je die reden houden, want die mensen zijn de baas van die huis. Maar die reden, die moet je begrijpen. Die huizen van hun hebben bepaald wat moet gebeuren. Dus ik denk als de mensen goed geïnformeerd zijn van hoe Nederland geworden is, want Nederland is niet zo makkelijk. Misschien dat mensen 2-3 keer eerst nadenken voordat men de stap besluit te doen om hier te komen. Maar soms omdat er familieleden hier wonen en familie willen heel graag, met name de kinderen, hun ouders hier naartoe overhalen. Alleen, ja, Nederland is in de loop der jaren veranderd. Vroeger heb ik gewoond in Limburg, was jaren 1990, was makkelijk. Dus, je hebt een postadres en daarna kan je gelijk een sociale dienst een voorschot krijgen en dan kan je misschien binnen 1 week, 3 weken heb je eigen kamer. Maar ik dacht toen Nederland is zelf gebleven, maar Nederland is moeilijk geworden. Het is wel triest. Het is echt pinaren eigenlijk, als het ware. En daarom zeg ik, ja, dit moet je niet op je oude dagen willen. Als er niet iemand is die barmhartig een hart toedraagt om je te helpen, dan ben je nergens. Er zou eigenlijk meer van dit soort mensen initiatief moeten nemen om dit soort mensen op te vangen. Het is gewoon triest. En er zitten meer van dit soort gevallen. Een cruiseschip dat 2 weken op zee is aangemeerd in Cambodja nadat het door 4 andere regeringen in de regio was afgewezen. Er zijn geen bevestigde coronavirusgevallen aan boord, maar iedereen is getest voordat ze van boord konden. Al Jazeera Nieuws. As the sun set, the Westerdam at last arrived in welcoming waters. After receiving permission from the Cambodian government, it docked in Sihanoukville, but no one is allowed off yet. Medical tests had to be conducted to confirm they were free of the coronavirus. Al Jazeera spoke to one of the passengers on board about the conditions inside. It's very disappointing to be told time after time that we're going to dock, and then to find out that you're not going to be allowed into that country. So that's worrisome. But I should say that life on board the ship is just fine and normal. There are no restrictions. There are 20 people on board who are unwell, so blood tests were flown by a military helicopter to the capital Phnom Penh for further analysis. Based on the information we got from the ship, so we had to test the 20 that they feel that they might have something. But some, again, I talked to our doctor a while ago, said some only has a stomach ache. And I said, oh, okay, this guy might be sick. Okay, so that's all it is. Concern from governments about the Westerdam stemmed from an outbreak of the virus on board another cruise ship. More than 3,500 people have been quarantined on board since it arrived in the Japanese city of Yokohama on February the 3rd. While it was at sea for nearly 2 weeks, the Westerdam had no confirmed cases, but was turned away by Guam, Japan, the Philippines, Taiwan and Thailand. The arrival of this ship may also be viewed as a public relations win for the Cambodian government, led by Prime Minister Hun Sen, who sought to downplay the threat of the virus and emphasize his country's strong relationship with China, where the outbreak began. Last week, he traveled to Beijing to meet Xi Jinping. China's president praised Cambodia's decision to maintain flights between the two countries and allow Chinese nationals to continue entering Cambodia. Those moves were also welcomed by the World Health Organization. WHO does not recommend travel and trade restriction. In that context, WHO really appreciates the decision and the highest level government leadership to receive this ship. Cambodia will also be praised by those on board the Westerdam when they eventually disembark and return home. Wayne Hay, Al Jazeera, Sihanoukville, Cambodia. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Nerino. Ik wens u nog een hele fijne avond en tot volgende keer.